bus, een kwestie van vertrouwen. Ook in Zuidwijk kan dat nog maar zijn nieuwe huizen bouwen. Sigarenzaak aan Brekelsveld, zo'n 40 jaar geleden. Op een nacht in februari heeft een man de zaak betreden. De weduwe moet beneden, een gerucht hebben we gehoord. Voor een greep uit de winkelkast werd ze met haar zoon vermoord. En ieder stond versteld van de moord op Brekelsveld. Maar de dader werd nog jarenlang gezond. De krant was in een oogwenk uitverkocht. En wekenlang werd er over niets anders meer gepraat. Een dubbele moord, wie komt er tot zo'n vreselijke daad? Draaide extra ronde, dagvanger. De beurs met geld werd later in de Waalhaven gevonden. Op foto's in de krant zag je de moeder met haar kinderen. Nog onbewust van het noodlot dat jij niet kon verhinderen. En ieder stond versteld van de moord op Brekelsveld. Maar de dader werd nog jarenlang gezocht. Ik fietste er naartoe als stille tocht. Nu weer tweeën. Die kaasvolkjes zijn helemaal afgeleid. Door de Kamer van Werk, directeur OCC en Faro!
klappen voor Anneke voelt goed. Ze heeft er hard voor gewerkt. Ze heeft er heel hard voor gewerkt. Ze heeft allerlei bureaucratische processen, bouwvergunningen, even los van het geld. Ze heeft alles getrotseerd en als een pitbull, maar dan in de goede zin van het woord, achteraan blijven jagen. Dus het is goed dat ze doorgezet. En bedankt voor alles wat je voor Frozen hebt gedaan. Jij gaat je voor koeleiden met een smartlap doet, Anna. Ik heb al zoveel eer gehad. Je woont in de hoek, maar je zit hier, hè? Ja, het is prachtig, hè? Ja, ja, ik hou wel van koeien. Wat vind je van het initiatief? Ik vind het geweldig dat mensen uit de wijk dit soort dingen willen maken van de wijk. Dat vind ik heel mooi. Anneke is geweldig. Dus heel veel complimenten voor haar doorzettingsvermogen. En het is een mooie ode aan het slachthuisterrein hier in Krooswijk. Dus dat vind ik ook heel goed. Dus het heeft een mooie verwijzing. En by the way, ik heb een boerenachtergrond. En ik vind het heerlijk om hier tegenover ons een paar koeien te zien staan. Daar hou ik wel van. Helemaal goed. Ja, geweldig. Ja, helemaal goed. En dan vind je dat een koe op je naam? Mijn naam op een koe, geweldig. Helemaal leuk. Had je dat ooit gedacht? Nee. Ja, we gaan. Ja, gaan we doen. Ik kom nooit meer terug. Nog 3 minuten, dan gaat mijn trein. Dan hoef ik hier ook nooit meer te zijn. Maar als ik hier blijf, had jij me aan de lijn. Dan weet ik heel goed dat je Frankrijk had. Dat dus ook nooit op vakantie gaat. Ja, zelfs in Brussel word jij al vreselijk kwaad. Ik ga maar even rijden, zoals ik er al deed. Dus zo zeg maar met een kwartpaard. Rock voor paard en kieken met een slijmige gezever. Frankrijk, ik zag in Frankrijk. Al niet je dat, maar ja, ik ga toch. Want je moet toch wat gaan eten. Stop rood en er gaat nooit in bad. Ik wil je nooit, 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 nooit meer zien. Nou ja, een tijd niet. Volgend jaar misschien, nou ja, wat minder. Zo zeg een dag of 10. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug.